Soms zie je een huis waarvan je denkt, wauw, wie zou daar nou wonen? Het liefst zou je aanbellen, maar ja, dat doe je natuurlijk niet. Maar ik wel. Welkom bij 10 keer thuis. Ik ben Carina en ik neem je mee naar 10 huizen met de absolute wauwfactor. Welkom op Opperweertstand. Hoi, Carina. Wietske. Bedankt. Hoi, Homme. Hoi, dankjewel. Jeetje, wat is het hier mooi. Ongelooflijk. Nou, kom lekker binnen. Nou, leuk. Kom, Vos. Vast, kijk mooi. Hè? Kom maar, jong. Ik zal het oor even verdiepen eraan. Gentleman. Ja. Kijk eens, ga ik er maar voor. Nou, hier is het lekker warm. Homme en Wietske, hier zitten we dan. Op de, hoe heet het terp? De Opperweert. De Opperweert Ja. terp. Door jullie zelf gebouwd. Ja. De Opperweert, dat was vroeger een natuurlijke terpje naast en die is in de 30 jaren is die aangegroeven. En nu hebben we hem eigenlijk bij verombracht op dezelfde hichte dan het vroeger de Opperweert weer. Maar dan een aantal 100 meter verderop. Een 100 meter verderop, ja. Ja. En Homme, vertel eens, wie ben jij? Nou, ik ben Homme Seertsman, ik ben 69 jaar oud. Ik ben binnen in Marsum. Ik heb mijn jeugd eigenlijk teruggebracht in Bedaard. En ja, ik ben een bouwer, een bouwvakker. Dus ben begonnen als metselaar. En zo had ik steeds wat oorsdingen. En uiteindelijk wie ik eigenaar van een eigen bouwbedrijf. Leuk, en waar zat het bouwbedrijf? Hier in Haarlem. En je bent inmiddels gepensioneerd. Ik ben gepensioneerd en het voldoet uitstekend. Ja, volgens mij verveel jij je geen moment. Nee. Ik heb al wat verhalen gehoord, maar daar gaan we straks even op verder. Ja. En Wietske, wie ben jij? Ik ben Wietske Cuperus. Ik ben geboren in Ljout. Ik heb altijd in Marm wennen in mijn jeugd en later ben we naar Haarlem gegaan. Ja. We woonden graag buiten uitwennen en wat vee. We gingen kei en skiën en bargen en hin van alles. En toen ben we hierheen verhuizen en toen gingen we eerst ook al jaar nog vee. Maar nu we gepensioneerd zijn, nu vieren we het mooi hem voort. En jullie zijn deze zomer 48 jaar getrouwd. Vertel eens, dat is een hele lange tijd. Wij kennen elkaar langer dan 50 jaar. Wauw, dat is ongelooflijk. Ja. Ja. Dus jullie waren al voor jullie 20ste samen. Ja, Ook al getrouwd zelfs. ik wel. Ik ben jongetje toen we getrouwd ben en Homme wie 21. En jullie hebben samen 2 kinderen gekregen? Ja, we hadden 2 dochters en 4 vlietspijn. Wauw. Dus, En waar wonen ze? die ene dochter, de oudste, die woont in Marm en de jongste woont in Ljout. Dus toch nog een beetje in de buurt. Ja, ja. Fijn. Ja, gelukkig wel. Ja. Want we doen een heel pro ding maar ook. Een heel skof verlien. Toen waren ik eens een keer bellen, terug een man en die wil weer een huis bouwen. En nou, ze praten en wij kwam ik erachter dat er eigenlijk dat niet eens horen. Dus ik zei, verkeep je het spul maar aan mij, dan haast je er geen werk van. En zo is de gaan, we had kocht. Maar Wietske wil je net heen. Dus ik kwam thuis, ik zei, ik heb het kocht, zo en zo. Maar ze zei, ik wil net hierbij. Nou, hoe krijg ik ze zover om hierheen te gaan? Ik ga ze op mijn snij meenemen, stoeltjes achter in de auto, koffie aan mij en het weer mooi zinnig waar. En we zitten zo wat naar de einde kooi te zien. En toen zei ze, nou, het is hier toch wel mooi. Toen gaan we een paar keer daarin en toen werd het verkocht.
je vrij bent, wat vind je dan leuk om te doen? Nou, in het tuin bezig en je wat in een huis bezig, schilderie. Ja, want ik zie al heel veel mooie schilderijen. Ja. Heb je die allemaal zelf gemaakt? Ja, ik ga ze zelf maken, want ik ben op les in Ljout bij Rijn de Vries. Oh. En dat is een prachtig plak en een goede leraar. En ja, alle keren maak ik wel leuke dingen. En Honne, lag hier dan een kant-en-klaar bouwplan voor deze stints? Of hoe werkt zoiets? Nee, want je stinsen die waren in de 13e eeuw waren die al gebouwd in Friesland als verdedigingswerk. En het moest een toer wezen, maar hoe het precies ziet, ja, dat wie net zo belangrijk. Dus het moest een verdedigingswerk wezen. Ja. En omdat er echt weinig voorbeelden naar binnen, en dus we gaan in Veerwouden hebben de skierstins. Ja? En we hebben in Duitsland ook een aantal stinsen bezocht, maar verder ben ik niet meer. En vroeger was het eerst een tour alleen, met horizontale, verticale schietgaten, horizontale schietgaten. En dit zijn eigenlijk de kanonsgaten. Daar zet ik een loopje voor. En toen eigenlijk bij de komst van het kanon, ben je eigenlijk de moorden te zwak. En toen ging je eigenlijk de functie van de toer verlengen. En toen had men er vleugeltjes bij ombouwd. Oké, dus in het begin waren het torens en later ook kwamen de woongedeeltes aan vast. Ja. En dan moet je je zo voorstellen, je ziet een steen, een vlier. En dan ging je met daar, met een leerder naar binnen toe. En dan gingen ze de leerder naar binnen. En dan gingen ze hier mooi beschermd tegen het hege water en tegen de vijand. Waar ben je nou het allermeest trots op? Ach, eigenlijk had ik er geen idee van, maar ja, het had hier en daar wel wat bijzonderheden. Bijvoorbeeld uw slipkamer. Nou, dat kunnen we wel even zien. Ja? Ja. Leuk. Nou, ik loop achter je aan. Doe maar, Wietske. Wauw. Jullie hebben gewoon een slaapkamer en een badkamer in één. Ja. Fantastisch, wat mooi. Hoe verzin je zoiets? Nou, als je wisselt, als het een badkamer en bad maakt, dan had je een hokje. En dit is eigenlijk een Amerikaans model. In Amerika had je vaak de slipkamer en de badkamer in één. Ja. En toen dachten wij van dat geven we zelf ook, maar dat zouden we aan. Dus en toen hebben we eigenlijk hele moderne architectuur van het bad en de meubels en dergelijke. En zoals uw douche, dat is min of meer een wasstraat. Ja. En die hebben we zelf ontworpen. En verder de kosten en alles hebben we zelf maken. De bedden zelf ontworpen. Dat zit op Chelsea's. Bijzonder, hè? Dus het is volledig toekomstbestendig. Jullie hoeven hier nooit meer weg. Nee. Nee, wij blijven hier. En we gingen wij, omdat ik van hout hoor, in houten overal. En dan is het mooi best. Jeetje, dit huis heeft alleen maar verrassingen, lijkt het wel. Waar zijn we hier? Nou, dit is uw wellness, om zo maar te zeggen. Hè? Dat is wat duur wordt, maar hierachter hebben we de sauna. Ja? En nou, die ging nog weer helemaal restylen, om zo maar te zeggen.
En dit is dus voorruimte en hier zitten we lekker om een kachel heen. Dit is de lounge. Ja, Ja. naar Ja. muziek te luisteren. Oh, Dat vind heerlijk. ik altijd heerlijk. Ja, Geen echt. televisie? Precies. Nee. Quality time. Ja. Ja. Mooie gesprekken of juist lekker even stil zijn. Ja. Ja. Boek lezen. Hoe is het nou om in zo'n groot en luxe huis te wonen? En hoe kijken anderen daarnaar? Het is dus net onwaaienkamer. Dus wij zijn alle twee van een arbeider. We hien niks. Wij zijn in gemeenschap van goederen trouwd. We willen alles delen, want we hien niks. En dan is het deel niet makkelijk. Ja. En, Maar altijd hard werken ervoor. en hultijd hebben wij oorhuizen gebouwd. Ja. En het is eigenlijk een troggroei Ja. project. Om zo te Een zeggen. groeiproces. Ja. Ja. Ja, steeds en dan weer een huis kopen, opknappen, verbouwen en weer door. Ja. En de tijd zie het mooi. Hè? Ja. Dus dat zien we echt Ja, voor. je moet er wel heel wat voor doen. Ja. Ja, het komt je niet aanwaaien. Nee. Maar jullie zijn je wel ervan bewust dat het een unieke situatie is, hoe jullie hier wonen. Ja. Ja, Ja. dat is geweldig. Geweldig. Ja. Ja. Nou, heel erg bedankt voor deze prachtige inkijk in jullie woning. Is er nog iets wat jullie onze kijkers zouden willen meegeven? Geniet ik van de liedse dingen. Mooi, ja? En Homer? Nou, als je Witske, die zei het altijd genieten van de liedste dingen. Ja? Maar bescheiden mensen, die minimaliseren altijd hun eigen prestaties. Dus dat is helemaal niet nodig, maar door oren wel voor die. En mijn eigen quote is, je alleen bezig houden met de dingen waar je zelf invloed op hebt. Want het is al je verspilde energie om energie te steken in dingen waar je helemaal niks voor te zeggen hebt. Dus alles wat je zelf in de macht hebt, doe dat. Ja, ik ben het helemaal met je eens. Heel erg bedankt en nou, heel graag Dank u tot wel. de volgende keer.